weten we welke kant op. Ja, jullie. Ja, ja. Zo, wat een heerlijke dag, hè. Ik lijk wel een fotomodel, zeg. Ja. Ja. Ja, hè. En ik vind u het mooiste. Echt waar? Echt waar. Dan ben jij een schatje. Het is ook al een leuke jaren rond te lopen. Anders dan... langskomen. Springen in het bos. Wat zegt roodkapje dan? Of wat zeggen wij dan tegen roodkapje? Ja. In het bos zijn de wilde dieren. In het bos. En dan zegt roodkapje, ik ben niet bang voor de wilde dieren. Ben niet bang. Ik ben niet bang voor de wilde dieren. Ben niet bang. Zullen wij je zien of jij niet bang bent? Zullen wij je zien of jij niet bang bent? Zullen wij je zien? Ja, en toen kwam hij, hè? De wolf. Ja. En toen was jij toch wel een beetje bang, hè? Toen was jij toch wel een beetje bang. Toen was ik toch wel een beetje bang voor de wolf geraakt. Ja, want hebben jullie misschien dat gehoord? Ik was toen een beetje ziek. En Roodkapje die zou langskomen bij mij met teen of tanden. En nou ja, ik lag in mijn bed. Koekjes had ik toen. Ja, zelf gebakken, hè? Ja. Oh, heerlijk, heerlijk. Nou ja, in ieder geval, Roodkapje zou langskomen en jouw mama had gezegd. Op het pad blijven en er niet vanaf gaan. En wat deed jij? Ja, zeg het nou maar. Een heel klein beetje was ik van het pad af. Ga maar hopen dat was wel, omdat de wolf had gezegd dat daar de allermooiste bloemetjes stonden. Ja, dat waren wel hele mooie bloemetjes. Terwijl jij die bloemetjes plukte, is die wolf heel snel naar mijn huisje gegaan. Ja, en jongen, ik lag nog ziek te bed. Mijn brilletje lag op het nachtkastje en mijn mutsje lag ernaast. En ik hoorde zo kloppen, even kijken zo. Ik hoorde kloppen en ik vroeg nog voor de zekerheid, wie is daar? En toen hoorde ik zo'n stemmetje die zei, ik ben het Roodkapje. Dus ik denk dat is Roodkapje. Ja, maar zo klink ik toch helemaal niet? Dat is toch niet mijn stem? Dat weet je wel. Dat is jouw geurstem. Dat is jouw van, oma, mag ik een snoepje stem? Ja, echt waar. Dus ik denk nou, dat is Roodkapje. Dus ik zeg, trek maar aan het touwtje, dan gaat de deur vanzelf open. Nou ja, en de deur ging vanzelf open. En er kwam iemand binnen. Maar ja, ik zag niet wie. Nee. Want met mijn brilletje lag op het nachtkastje. Ja, je was mutje best wel ziek. Ja, en ja. Ik was hartstikke ziek. Dus ja. Ik zeg, kom eens een beetje dichterbij, schatje. Schat tegen de wolf. Ja, hij wist niet veel. Ja, ik zag wel dat het niks roods op het lijf had. Dus ik zeg, maar ja, toen hij naast mijn bed stond, toen zag ik het. En toen kon ik het ook ruiken. En toen deed hij zijn vreselijke bek open en in één grote hap slik weg. Zat ik in zijn buik. Ja. Ja. Ja, en ondertussen ging ik naar uw huisje toe. Ja. Ja. En ik klopte ook aan. Ja. Klopte. En toen ik dus aanklopte, toen zei die wolf, die deed jou na. Die zei, trek maar aan het touwtje, dan gaat de deur vanzelf open. Ja. Dus ik trok aan het touwtje, ik liep naar binnen. En toen dacht ik... Grootmoeder ziet er wel echt heel ziek uit. Dat dacht ik toen. Maar jij dacht niet,
dat is grootmoeder niet. Jij dacht niet van, dat is een wolf. Nee, ik vond het wel een beetje vreemd, maar ik dacht, u bent gewoon heel erg ziek. Maar ik viel me wel op. Ja. Dat u een hele grote ogen had. Dat zei ik toen ook. Ja, toen zei jij zo van... Ja, grootmoeder, wat heeft u toch grote ogen? Ja, en toen zei de wolf, dan kan ik je beter... Zin, hè? Ja. En toen zei je, maar grootmoeder, wat heeft u grote oren? Dan kan ik je beter. Ja, en grootmoeder, wat heeft u een grote neus? Heb ik een grote neus? Ja. Vind jij dat ik een grote neus heb? Ja, dat zei ik toen. Oh. Oh, niet ook bij... Nee. Oh, die wolf. Ja, en toen zei de wolf, dan kan ik je beter... Maken. Grootmoeder... Wat heeft hij toch een grote mond? Dan kan ik je beter... En ook in één slok werd opgegeten. En zat ik samen met grootmoeder. Helemaal zo op een frotje bij elkaar in de buik. Hebben jullie ooit in de buik van een wolf gezeten? Nee. Gelukkig. Zorg dat je eruit blijft, hoor, want dat was echt niet lekker. Nee, het was echt niet leuk. Stonk verschrikkelijk. Ja, het stonk en het was klein en heel erg warm. Maar gelukkig woont er in het bos een hele goede vriend van me. Ja. Dat is namelijk Herman. Ja. Heet jij toevallig Herman? Nee. Jij lijkt er wel een beetje. Is er iemand die Herman heet? Nee. Ja? Die maar hij lijkt er een beetje op. Ja, dat zie je Herman in zijn eigen tijd? Ja. En Herman, die kwam gelukkig langs Herman de Jager. En die hoorde keihard snurken. Het snurken van de wolf. Heel hard. Weet jullie hoe dat gaat, de wolf? Ja, dat gaat zo. Maar dan veel harder, dus jullie moeten even mee snurken. Snurken jullie even mee? Ja, 1, 2. En nog een keer, de paps en de mamas en de opa's en de ooms mogen ook mee snurken, hoor. Nou, en Herman die hoorde dat en die dacht, dat is niet goed. Nee, want ik snurk ook, maar ik snurk charmant. Ja, best wel. Ja. En Herman kwam binnen en hij zag meteen dat het de wolf was. Ja. En op dat moment ging de buik van de wolf op en neer, want jij moest zo hard niezen. Zo. Ja, en die buik zo hoppelde bobbel. Ja. En Herman dacht, ik moet niet schieten. En toen heeft hij zo de buik opengemaakt. Ja. En het kapje die sprong eruit. Ja. En ik kwam er ook zo achteraan gedokkeld. Ja. Ja, we waren blij dat we Herman zijn. Zo blij dat we gedanst in uw huis. Hadden we nog wel een probleem, want de wolf die lag in mijn bed. Ja. En ik wou mijn bed natuurlijk terug. Wat had jij goed van? Ja, ik dacht, als we nou allemaal stenen pakken, hele zware stenen, die er achter bij het huisje van grootmoeder liggen. Ja. Dus allemaal hele zware stenen. Ja, een papje en Herman, ik heb nogal last van mijn rug, zeg ik, jullie maar. Ja, en die deden we zo. Oké. In de buik van de wolf. En toen die buik goed vol zat, toen heb ik de buik zo mooi dicht gedaan. Ja. En toen zijn wij achter het muurtje gaan zitten. Ja. Om te kijken wat er gebeurde. Ho, ho. En wij zaten zo achter het muurtje. En Herman stond er nog ergens tussen. De wolf die werd wakker met een wolvenbrul. Dat ging zo van... En hij zei, goed kapje was lekker. En oma was taai. Dus mij vond hij ook heel lekker. Ja. Maar, toen zei hij, ik heb toch een borst. Ik kan wel een hele put leven. En hij waggelde. Doe jij de wolf spelen? Ja, ik doe. Hij waggelde met zijn grote, dikke buik naar de put. Oh, ik kan zo was het wel, hè? Ja. En hij ging naar de put. En hij boog zich voorover om te drinken. En alle stenen gingen rolden de boven naar voren. En met een hele grote plons. Plons! Wat je knik. Viel hij in de put. Ja. Nou, wij moesten zelfs eigenlijk een beetje achteruit springen. Want het water gutste erover. Het leek wel een wolfslagband. En de wolf hebben we niet meer teruggezien. Nooit. Nee. En wij leven nog lang in. Gelukkig. Ja, gelukkig. Ja. Ja, en sinds die tijd blijft Roodkapje altijd...